34-jarige man die het van de weekend voenwaard in zijn huis in Haas is toch geweld om het lippen kwam. Hoe, dat wil de politie nog net sissen. De man waard man die de nacht voen in zijn huis onder de Domela Nieuwenhuis stritten. De politie had kort en uit 3 mensen aangehouden. 2 mannen uit Haas en een vrouw uit Makkum. Die zitten nog heel tijd vast. Het tal bennenmishandelingen in gezinnen is het alroende hier in Friesland werd toenaam. Bij Jeugdzorg Friesland kwamen in 2012 zo'n 158 meldingen voor helpvraag binnen. 120 meer als het jaar daarvoor. Benamen het tal meldingen van lichamelijke verwaarlozing ging met 100 meldingen omheen naar 291 zwaargevallen. Het fietser Liewe Westra docht weer mee aan de Tour de France. Als hij geen blessures oprint, wordt het de 3e keer dat hij meedocht aan de grootste wedstrijd van het jaar. De Tour de France begint dit jaar op 29 juni. De luchtmobiele brigade hield een oefening bij de rioolwaterzuivering van Bedaard, met onder andere een transporthelikopter. 500 militairen oefenen deze hele maanden in Greensland en Friesland voor internationale missies. Juni en vannacht leidt de temperatuur tussen de 1 en 5 graden. Er kan op woonplakken groenfrost van komen. De wind gaat naar het zuidwesten en is matig krachtig. Morgen is het lange tijd bewolken en er valt een buien. Later breekt de zinnen terug. Het wordt 11 of 12 graden.